Çay, sushi, hayır hoppa! Nou, ik ben hier voor de gezelligheid en voor koersbal en voor 1 keer in de maand leiden we de soos. Mijn broekje. Activiteit commissie altijd zo. Ik ben hier al maar graag naar het voetballen gaan. En ook naar de activiteiten ben je vaak. En we zijn hier altijd te doen. School En jullie hebben een hele mooie middag om naar de muziek te luisteren en de zang. Ik kom hier omdat ik hier vanuit mijn werk. Leeftijd is betrekkelijk. Het is mijn krek hoe je jezelf in het veld zet. Ja, de Holdert is zelfs een plakje, net alleen voor oude mensen, maar ook al het is opzet voor de ouderen. En het is een plak waar je goed wijzen kan. Er bent een heel soort ouderen, je kan maar in het kwartier gaan. Je kan ook luisteren naar wat oren te zitten gaan. Er wordt hier zongen, de koffie is goed, je hebt altijd wat bij de koffie. En de bezinning, nou, dat lieket erop. Je hebt een soort mensen die bezinnen als vrijwilligers. En het zijn alle poer beste mensen. Dus we gaan hier een protte willen maken doen. Is dat goed of wat? Ya sabes, hermano, ya sabes, hermano.